In deze tutorial wil ik nog een handige productiviteitstool laten zien, namelijk Trello. URL is trello.com. Als je daar naartoe gaat, dan kan je een nieuw account aanmaken, maar je kan ook inloggen met een Google-account. Dus als je al een Google-account hebt, hoef je niet opnieuw een account aan te maken. Dat vind ik zelf wel fijn, want anders heb ik heel veel verschillende accounts. Als je op Trello binnenkomt, dan zie je dat ik het al heel erg veel gebruik. Er zitten bij mij al een aantal borden openstaan. Als je nieuw bent op Google kan je, of op Trello, kan je hier een nieuw bord aanmaken. En als je een nieuw bord aanmaakt... dit is een volbord. Laat ik even... laat ik gewoon even een nieuw bord aanmaken. Ik geef hem een projectnaam. Test. Oké. Als je een nieuw bord aan hebt gemaakt, dan ziet het bord er zo uit. Die is gewoon leeg. Op het bord kan je een aantal lijsten aanmaken. Dus je kan bijvoorbeeld een lijst aanmaken to do en een lijst done. En je kan er nog veel meer aanmaken, maar ik begin even hiermee. Als ik een lijst to do aanmaak, kan ik hier mijn to do taken schrijven. Dus ik moet boodschappen doen. Ik moet characters tekenen. En ik moet nakijken, bijvoorbeeld. Nou, zo kan je door blijven typen totdat je een heel lijstje hebt met to-do dingen. En wat Trello zo handig maakt, is dat je to-do dingen kan slepen naar een andere lijst toe. Dus in dit geval kan ik zeggen, nou, boodschappen doen is klaar. Waardoor je heel goed bij kan houden, overzichtelijk, welke taken er allemaal klaar zijn en welke je nog moet doen. Als je een taak opent, like zo, dan kan je in die taak nog meer informatie geven. Je kan bijvoorbeeld, en dit is weer handig als je met meerdere mensen op hetzelfde Trello-bord zit, members toewijzen aan deze kaart. Dus je kan bepaalde mensen de taak geven om deze taak uit te voeren. Je kan een opmerking erbij zetten, dus een description moet ik eigenlijk zeggen, een omschrijving. Characters tekenen voor de game die ik maak. Super duidelijk. Je kan hieronder comments doen, dus andere mensen, als je ook met meerdere mensen op dit bord zit, kun je hier comments plaatsen. Je kan labels geven. Die labels kun je ook zelf namen geven. Als je op dit pennetje drukt, kun je bijvoorbeeld zeggen, deze is belangrijk, uitroepteken, uitroepteken, uitroepteken. Zo, dan geef ik dit label belangrijk. Je kan een checklist toevoegen. Dus character 1, character 2. Etcetera. Je kan een due date toevoegen, dus wanneer die klaar moet zijn. Dus ik wil dat deze donderdag afgerond is. En je kan nog attachments toevoegen. En dat kan vanaf je computer, kan vanaf Google Drive, van Dropbox, van Box of van OneDrive. Dat is echt heel erg handig. Ik zal even een bestandje laten zien, Google Drive. Dan pakt hij, als het goed is, automatisch je meest recent geëdite bestanden. Moet je blijkbaar even voor nadenken, ja. Zo, ik doe deze. Bam. Die staat gekoppeld eraan. Nou, super handig. Als ik hier nou dingen op afvink, dan laat ik het even eerst zo zien. Hier zie je nu dat er 0 van de 2 dingen afgevinkt zijn en alle informatie staat in dit veld eronder. Dus ik kan zien, er is een omschrijving, er is een thumbnail of een attachment, er is een checklist en er is een due date. Als ik nou dingen ga afvinken, dan zie ik hier een soort metertje. Dus hij is nou voor 50% klaar. En ik kan ook hier zien dat 1 van de 2 taken af is. Als ik nou alle 2 dingen afvink, dan zie ik hier dat hij groen geworden is. En dan kan ik er, als het goed is, van uitgaan dat deze taak nu klaar is, want ik heb maar 2 dingen op mijn checklijst staan. Nou, heel handig. Je kan hier een aantal dingen nog instellen voor je bord. Dus je kan hier bijvoorbeeld een andere achtergrondkleur doen. Maar wat misschien nog wat allerhandigst is, je kan hier trouwens ook je activiteiten zien. Dus wie wat gedaan heeft. Ook weer met meerdere mensen handig. Maar wat ik wilde laten zien, wat het allermakkelijkst is, is hier bij de power-ups heb je een aantal power-ups erbij zitten. Bijvoorbeeld kalender, die kan je enablen. En card aging, en vooral card aging zal ik zelf laten zien. Voting kan je ook enablen, dan kunnen mensen voten op kaarten. Ik heb hier een calendar knopje gekregen. Als ik die aanklik, dan zie ik mijn taken in calendar view. Dus dan krijg ik een soort agenda waarin ik kan zien wanneer ik bepaalde taken moet maken. En ik zie dat ik nu op deze dag zit, de 22e. Dus je kan hier switchen tussen kalender en lijstweergave. Dus het is maar net wat je fijner vindt om naar te kijken. Hier kan je ook gewoon taken aanmaken. Dus als ik hier op klik, dan kan ik add a card doen. En dan ga ik een kaart aanmaken. Dus je kan vanuit die calendar view... helemaal werken zonder dat je bijvoorbeeld de list view gebruikt. Wat is nog meer heel handig?
Als je op More klikt hier, dan kan je zien dat er hier bij Email to Board Settings een e-mailadres staat. Een heel lang e-mailadres. Daarmee kan je instellen als je een mailtje stuurt naar dat e-mailadres, dat die ze automatisch op je Trello zet. Ik doe dit heel vaak met mails die ik binnenkrijg, bijvoorbeeld van studenten waarmee ik nog iets moet doen. Dan stuur ik hem door naar dit adres en dan kan je hier instellen op welke lijst die komt. Dus hij komt op To Do in dit geval onderaan. En op die manier kan je ook je e-mail er nog bij gebruiken om taken afgehandeld te krijgen. Nou, er zijn ook een aantal sneltoetsen. Als je de vraagtekentoets aanslaat vanaf je Trello-bord, dan krijg je alle sneltoetsen die er zijn. En er zijn een aantal heel handig om uit je hoofd te leren. Als je bijvoorbeeld Q doet, dan gaat hij een filter aanmaken. En dan laat hij bij het filter alleen maar zien welke taken er voor jou staan. Dus je zag, ik had niks. Maar stel nou dat ik deze taak even aan mezelf toewijs. Zo. Ik ben ook de enige persoon op dit bord natuurlijk, maar normaal gesproken kan je met meerdere mensen op een bord zitten. Ik doe nu Q, dan zie ik alleen maar de taak die voor mij van toepassing is. Dus dat is heel handig. Als ik boven een taak ga hangen, dan kan ik hem weghalen met C. Ik kan hem met D een due date geven. Nou, en zo heb je nog veel meer sneltoetsen waarmee je heel snel, informatie bij kaarten kan aanpassen. Nou, wat voor mij fijn werkt is één keer in de week, dus aan het eind van de week, maak ik altijd mijn dan-lijstje leeg. Dus dan klik ik op dit knopje en dan zeg ik archive all cards in this list. En archiveren betekent dat hij de kaarten niet verwijdert, maar dat hij ze archiveert. Dus je kan ze later altijd weer terugzoeken, maar dat maakt weer je dan-lijstje lekker leeg, zodat je weer opnieuw elke week je dan-lijstje kan vullen en je echt ziet ook van, hé, ik boek vooruitgang, ik krijg taken afgerond. Dus een productiviteitstool die ervoor zorgt dat je dingen niet vergeet en dat je vooral een soort van boost krijgt in je productiviteit, omdat je ziet dat je constant zaken naar dan kan slepen, waardoor je het gevoel hebt van hey, ik maak echt meters, ik boek vooruitgang en dat voelt gewoon erg lekker. Dus het is een productiviteitstool, maar ook een feel-good tool. Dat was een beetje overdreven.